Het is maandag 24 november. Dit is de Sportcast. Mij om tafel de pinautomaat van Cambuur, Pieter Kooi. Pieter, Cambuur had een schuld van 24 miljoen euro. Is Cambuur misschien wel het Vitesse van het Noorden? Nee. Roelof? Nee. Andor? Het lieket... Nee, toch net. Nee. Geert? Nee, ik denk het net. Saai, hè? Dit wie net Saai. verstoppen hier. Wat een saaie hyper, jongens. Maar goed, heel veel nuance. ik hoop dat we wel een heel soort te bepraten hebben in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. In een werkelijk wervelende voetbalshow wint Jervin met 3-1 van AZ. En de wiers van tevoren vuurwerk tas zijn. En dat hebben we kregen, want Cambuur wint de topper van uit Den Haag met 2-0. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. ADO wordt Islinger, wordt kopt erop, balk op de lotte. Wat een fantastisch doelpunt van Sportclub Jervin. Maar de spits Dille Vente niet hem aanmaakt. Het is tiki-taka. Hier hoor de combinatie hoe de rechterkant. Van de Sander wint zijn duel. Keusrand, nou dan. Keusrand jouwt hem op zide. Henstra, waarom de Keusrand? Dit wat de versie. Ja, Oscar Keusrand, hij doet het. Het is 2-0 voor Sportclub Jervin. En het is weer een heerlijke combinatie hoe de rechterkant. En daar zit net Dille Vente op het eindstation. Maar het is Joris van Overheem. Die pikt hem dan op en dan gaat Van der Sande. Jip is het, Jip moet de spul. Van der Sande. Ja, Jotje van der Sande. Het uitvak zo, er wordt vuurwerk gooid, jongens. Er wordt vuurwerk gooid naar het Cambuur publiek. Staken Gussebuurjoek. Er was staken Gussebuurjoek. Het is 3 de opluchting. Gallen terug het stadion. En wat een heerlijk doelpunt. Een knaller, een poeier van afstand. En hier aan tafel Geert van Thun, Andor Faber, Roelof de Vries. En de man die mij miljoenen euro smiet als wie het monopolie hield, Pieter Kooi. Welkom man en natuurlijk een speciaal welkom voor jou, Pieter. Dat is wel 2 keer aardig deel zetten, Pieter. Ja, dat is ongelooflijk. Dat je nog zist. Je bent meestal minder voor de rond. Maar goed, Dank u wel. de laatste keer dat je ziet is, Pieter, toen werd het nog miljonair. Intussen had je Safvolle hield een kampioen. De vraag is wel gerechtvaardigd, denk ik. Bist er nog altijd? Nee. Nee, want dan zit je natuurlijk om de financiële situatie van Cambuur te duiden. Maar zullen we wel bezieken om de liquiditeit, solvabiliteit, zullen we die een beetje vermijden? Want daar heeft het publiek eigenlijk net zo volle. Ik zit me best wel. Ja, zullen we dat bezieken? Het is beter dat je meisje is. Ik hoorde ze erin vorige week. Ja, liquiditeit. Ja, dat weet ik nog. Heb ik nog jet van de week. Maar meestal stel ik deze vraag aan Andor of aan Roelof. Maar er zit er nou voor 10 miljoen in, Pieter. Makkers die al een beetje zwargen. Nee, dat valt best aan. Echt? Het is niet zien, maar 9,24 miljoen lien yield. Precies. Dat Dus scheelt dat 0,4 Dat scheelt al zo'n hele ton. Ja. Nee, ja, kleer, het wil al even wel schrikken daar aan de weken. Dat haast wel. Zeerlijk zou ik Hoe wel kan wijzen. het dat je hem daarvan schrikken? Nou ja, En je uiteindelijk. hem dan de boekhouding net op... Nee, daar komt- lees je nou, hem dat- achter met de Ja, boekhouding? dan komt het al op del. Ja, dus uiteindelijk is dat waar de organisatie wij komt en werd er nou jetten wezen en werd er geen wol. Maar daar had wel een stukje ontbrutsen. En ja, laten we wel wezen, het is ik gewoon een heel omvangrijk project. Hè. Dus Dat snap ik, ja. Er gebeurt ook op heel volle schaakborden natuurlijk gebeurt er wat. Ja, en dat ontkwam de heren wel, inderdaad. Ja. En daar ben je direct verschrokken. Ik had de mandjes, ik denk dat de 26e oktober weer. Toen ben ik, als ik het nog goed zeg, mandje de 26e oktober. Maar in ieder geval, zijn de zaterdag weer 1 november. Nou, de mandjes daarvoor, toen ben ik op het stadion geweest. Ja, toen stier de kap mij wel even op onwaar. En toen ben ik weer meester van de organisatie. Het kwam toen ik weer waarom naar de auto ran. En die eerste klap voor de hasses, joh? Nee, dat is fysiek zou ik nooit worden. Maar, Verbaal wel. maar dan zit de kap die wel even op. Waar zie je het balen bij die, Pieter? Wat wie het nou weer toch van balest? Nou ja, dat je dus nog net genoeg onder controle binnen. Dat nog net genoeg de touwen in handen. Hè. Dus het wie maart en maaien zelfs al van dit jaar zei dat we een peteer hadden. En toen ik vooral vanaf maaien heel duidelijk zijn van jongens, maar nodig wel alles waar om in controle te komen. Ja, om het voor de 4e keer wel te voorkomen dan mij weer bellen moeten. Ja, en dan gebeurt
gebeurt dat toch. En van mij wel om aantoonbare redenen. Hè, de bleun zitten ik van een laadpalendeal, die bleun uit. Hè, daar is Cambuur al 2 jaar met waande. 1 miljoen euro gaat dat om. Om 1 miljoen euro uiteindelijk. Hè. Ja. Dus BP die is bereid om 1 miljoen euro te sponsoren. Niet vooruit voor het feit dat er laadpalen komen te staan. Maar ja, dan ben je al 2 jaar lang met de gemeente, in dit geval de Waande, om dingen goed op papier te krijgen. Ja, dus dan denk ik, ja, verdorie jongens. Druk erop. Ja, waarom had het nou al eens zo lang worden? Ja. En dat valt dan wel eens even in. Want ja, die Sinten die ben al wel uitjoen voor het aanbouwen van het stadion. Dus in de tussentitel van mij liend. Nou zoeken ze weer waarom ha. Op het moment dat de BP ze oermeidjes zoeken. Ja, En dat gebeurt dan net. dat slaagt het nog steeds net. Maar dan weet Ik wil even interbreken. Want wij zullen daar zo uitgebreid praten over de Maar natuurlijk. financiële situatie. Maar natuurlijk. Ik wil eerst nog even kwart waarom komen op Oude de Wieken. Want daar hebben we toch wel een beetje kritiek op gekregen, jongens. Oh. Toen zie je de trainer van SC Heerenveen, Robin Veldman. En we winnen natuurlijk Viersen te Leef. Toch? Je wint te leef? Ja, we winnen te Leef. Ja, ik wie er naar bij, hè? Nee, daar winnen ze er net bij. Pitbull ontbreekt. Nou, nee joh, daar laat het on. Waarom? Nou, dat Labrador 2.0. Nou ja, nee, goed, Labrador. ik joch me toch even te dijden, Rolof. Want Tobe is toch een beetje de luis in de pels en de pain in the ass, de criticus, de lastpost, de Dank je, deugneus en de surpiet. Maar Davy Flynn, die Ik ben de enige die kritiek uit het bedoelt in de. Precies. Ik neem die rol vaak. Mooi compliment. is een mooi Als je compliment. een trainer of een hield shit als groepstoos in de wij- reet. wij- Ja, Ja, maar dat Davy Flynn, die net een heel soort van te vernemen. Nee, maar de week net volle reden, dat toch? Nou, laten we even jaren. Een trainer die het Marcus Linde net opstelt, dat is geen goede trainer. Haha. Ja? Dus Roelof vindt Robin Veldman geen goede trainer. Dat is eigenlijk... Dat is, Ja. dat is Nee, de ja. conclusie. Ja, Ja, Robert. Vliene Wieke had Roelof zijn dat je een slechte trainer bent, omdat je Marcus Linde net opstelt. Dat klopt nu al niet, Robin. Wat hij zegt. We zijn nog maar net begonnen. Hij wil aan kop beginnen. Ik moet nu al corrigeren. Ik heb dit niet zo gezegd. Ja, Dat is 180 humor. graden Noors. Humor om te lachen. Oh, is dat humor? Hij weet ook net zo goed dat het allemaal helemaal net klopt. De soort stelling. Pieter, ik zult het nog duidelijk. Ik vind me even nog dij. Hij knipt nou deze stukjes uit. Ja, en dan dat liep is het een het beetje correct. flauw, hè? Alsof, haha, Rolof had het iets zijn. En had het daar helemaal net waarom om. Lach alweer. Nou ja, dat zei ze dus net. Hè. Dus hij zei de stelling. Ik vind dat Linde wel speliemat. Maar dat betekent net dat Robert Veldman een slechte trainer is. Dat had ik Nee, wat waar verschillende dingen. Ik helemaal uw bruiser uitlijnen. En dat valt Had er hij niks daar met mooi die, even denk lekker stoken. Dat is Ja, leuk. maar ik hoop in elk geval dat we Beetje snel. deze oorlevering, Ja? dat we weer een beetje de orde Roelof te zien krijgen. Wat is dan de orde, Rolof? Ongenuanceerd erin hakken, wordt dat steeds? Ja, eigenlijk wel, ja. Precies. Jongens, we beginnen naar de stellingen. De eerste stelling die is voor Andor. Andor, ADO moet vanwege het wangedrag van de eigen supporters punten niet minder in krijgen. Dan wordt het wel weer spannend. Ja. Ja, oké. Geert, heel stiekem, wie ADO eens wel een beetje beter als Cambuur. Ja, absoluut. Ja. Roelof, de gevoelstemperatuur weer wie min fjouwer. Ja. Maar ik heb het tijdens Heerenveen AZ net een moment kort hoorn. Nee, Ik denk, ja. na het eerste deel dus ja. En het tweede deel dus Nee, dat nee. Is, ja, oké. Pieter, het Kooistadion is net veilig. Nee. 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 Het is wel veilig. Roelof, Heerenveen eindigt dit seizoen heger als Ajax. Ja, Ja, Zo. Goed zo. Ja. Nou, ik heb er 3 punten. Hè? Ja, dit keer staan we wel nuanceren waarschijnlijk. waarschijnlijk wel. Daar sta ik Andor, ervoor, hè? Andor, ik denk dat Pieter al zijn yield weer weer omkrijgt van Cambuur. Nou, in ieder geval dat van een certificaat net, dus nee. Nee. Pieter, ik hoop stiekem wel dat ik al mijn yield weer weer omkrijg van Cambuur. Die leerlingen die krijg ik wel weer waarom. Ja. En de les is verkeerd. Als Cambuur nog yield nodig heeft, kan ze altijd nog bij mij onkloppen. Ja, als ik in uit kloppen. Dat is net niet, maar kloppen kan dat niet. Klappen mooi. Goed zo, jongens. Ja, we kunnen zelfs iets aanzetten met het wangedrag van alle supporters. De rellen, het vuurwerk, de goal, de band en alle knokpartijen. Maar we kunnen echt beginnen met het sportieve aspect. En dat is dat Cambuur wint van de koprinner. Ja. 3 punten inrit op A Den Haag. En 2 punten uitrit op de noemer 3 Rode JC. Dat is van groter belang dan misschien wel ADO Den Haag. Ja, maar heren, je wint in het stadion. Wie het een terjochte overwinning? Nee. Nee. Nee, wat Geert ik in de stellingen zei, ADO wie de betere ploeg. Jondal in die fase in de tweede helft, begin tweede helft, hier ADO Cambuur echt op een knibbels lezen. Ja. En dat maakt je Henk de Jong dan toch wel mij aan. Die doet eigenlijk een hele simpele verhoring, namelijk net maar opbouwen, maar een lange bal Lange spelen bal, en Joop ja. van der Zanden inbrengen. Opportunistisch. Opportunistisch. En daarmee creëerde Cambuur wel wat lucht. En uiteindelijk hebben ze een beetje geluk. Maar is het geluk, is het kwaliteit? Cambuur maakt het de kosten wel af. Ja, doe dat net hier. En we moeten constateren dat de kwaliteit van de doelpunten oké weer. Ja, zeker. Vooral, ik vond die eerste echt. Nou, Vooral, en hij snijdt wat onder. Maar hoe Ivan Henstra die bal Die toch Henstra. weer, waarom jou het on Maar de stelt. boetekant. Ja, ja, fantastisch. Heerlijke goal. Fantastisch. Ja. Fantastische goal.
Goed. Nou ja, en dan is het toch bijzonder spietig dat het alweer een beetje ondersnijdt vanwege die supportersrellen. Laten we vooropstellen dat ADO de meeste blaam treft, nevens mij. Want die beginnen met vuurwerk oor te steken in dat familievak. Ja, nou, dat is het. Twee dingen. Het is geen familievak. Het is gewoon een normaal vak waar Er zitten wel bij aan. bij zitten. Maar die zit op een hele Die Oosttribune. zit op de hele Ja, Oosttribune. maar als het is een familie of een kindervak wat een heel soort media melden wordt. Dat Nee, dat suggereert, is net weer. nee, maar dat suggereert het even dat Cambuur bewust een kindervak of een familievak naast het uitvak zetten had. En dat is natuurlijk net zo. Dus dat is wel een belangrijke nuance. Ja, Ja, en het tweede is, ADO treft geen blaam. Want de meewerkers, de spelers, de trainers, alles en iedereen hebben hun verexcuseerd bij Cambuur. Het gaat gewoon om een groepje, zoals we dat ze vaak zeggen, idioten Ja. uit de omhang van ADO. En daar kan die club net heel veel Invalt onder. dan krijgen. Maar ja, Nou goed, er is zo'n misschien meer stewards. Ja, er zitten zo'n 150 man uit Den Haag. En wat is het groep geweest waar je de boel verstierd hebt, Vreed? Nou, dat valt me zit vliegt wel op. Ja, zoiets. Ja. Dat is het verhaal. Ja. En moet je daar meer stewards in zetten? Ja, dat zou kennen. Je mag toch wel bedenken, maar je krijgt maar op je nekken. Dat Ja. wordt jong geregeld. Maar goed, toch hè, Pieter, en dat is dan een vraag voor jou. Want de Cambuur heeft het meest moderne stadion van heel Nederland. Althans, het is het nijste stadion. Het voldoet aan alle moderne technieken. Wat ik net begreep, is hoe is het nou toch mogelijk dat een stelletje railskoppers van Noord vrij makkelijk bij het uitvak komen kan? Ja, dat slaat natuurlijk ook helemaal nergens op. Ik bedoel, ik snap ergens voor de tierklul kwien. Tuurlijk, ja. Maar ja, dat is natuurlijk ook net goed te praten. Nee, Ik weet dat hij wel uitlezen, want je Pieter echt een groot Cambuur-fan. Die wie de vreed bij de top en het. Dus die hier goeie reden Dit is voor. toch jammer, hè, Hij Pieter? ziet het weekend. Jongen, dat is helemaal niks bijzonders. Want hij wie ik net bij de eerste wedstrijd van het eerste wedstrijd wie het goed stadion. seizoen? Zat hij op een IFS? scootje. Dan moest hij naar, wat wie het? Runwick? Nee. Mumford Sons. Mumford Ja, maar en heel Sons. prachtig, Geert, joh. Ja, schitterende Echt band. geweldig. Ik heb er albums van. Maar ja, nou krijg ik altijd een pinautomaat. Ik krijg die een grootste fan. Ik denk dat beide net kloppen. Nou ja, Nee. Nee. dat Nou, denk die ik echt. pinautomaat, die willen maar die nuanceren. Maar de bent wel de grootste fan van Cambuur. Nee, dat ben ik gewoon als meisje. Die binnen vol meer supporter dan dat ik dat ben. Dat is waar ik dat ik wat is. En ik bedoel, ik ren net mijn tatoeages om. Wat antwoord maar zeggen wil, de wist wel eens een keer net. Dat klopt. Ja, als een meisje woe, dan... Die is een goede reden voor, want de weekend de weekend net. Omdat ik toevallig naar datzelfde concert wie alleen nog net in Milaan nog in Antwerpen. Tot we kwart zie je ik meer op de tribune bij Jereveen dan bij Cambuur. Dus wat dat betreft, Ja, maar ik dat is net weer. dat wel weer. Ja, Is wel meer bij Jereveen dan bij Cambuur. Ja, maar ik Dat kan is bij Jereveen supporters, dus. ik kan bij beide net protten. Ik kan bij beide net protten. Vooral Jereveen op man. Feyenoord, dat is het clubwerk. Maar goed, we beginnen weer naar de vraag. Ja. Hoe is het nou toch mogelijk dat die jongens van Noord vrij makkelijk naar het uitvak van ADO Den Haag komen? Ja, dat kwam omdat de hekken naar Boetenta iepen stieren. Want het wie de 89ste minuut. Er zijn mensen die om onverklaarbare redenen hier voortgaan. Willen net in de file staan. Willen nog door de drive, de nijst, weet ik het al. Dus die poorten stieren al iepen. Dus wat is er gebeurd? De fans van Noord, fans tussen scrapkes, die wouden eerst door de hekken bij richting de Oosttribune. Dat hij stewards voorkomen kan. Toen ben ze omkeerd. Ben ze in de hoeken bij de Westtribune, de H-tribune, het stadion uitgaan. Ben ze dus achter de Noordtribune, achter de Eersttribune Delron. 16 de hekken ekiepen. Want het wie haast kleer. Daar ben ze naar binnen gegaan. Daar konden ze net keerd worden. En toen ben ze de tribune opgegaan, naar ondergaan, het veld opgaan. Ja, maar Is er dan nog steeds dat alleen nog ADO blaam treft? Nee, ik vind beide. Maar goed, de ADO is de onstichter, want die beginnen met Ja. de vuurwerk. Ja. En dit is dan de reactie van Cambuur, die Ja. uiteraard ook net goed te keuren is. Nee, maar ik nee, neem toch gewoon, want snap wel trouwens dat die jongens dat toch- camera's in het Je stadion. kent het Ja, maar ja, sentiment daar best nog, wel ik mee worden, met camera's. Maar ik een ding, hè, het hele weekend binnen we meestal de waan met West. Hè, dat vind ik zo schande. Ik heb met Art en Harry, ik heb in het weekend contact gehad. Ja, die binnen het hele weekend met waanden, met een paar gekken op sporen. Ja. Hè, en ik denk, jongens, wat een aandacht al in het ding, waar je daar nog net naar willen. De aandacht die had net voetbal in en het opbouwen van de organisatie. En ja, schande gewoon, man. Ja, Roelof, dat is altijd van de nuance in dit programma. Wat moet er met deze supporters gebeuren? Nou, je kan heel erg je afvreten wat het probleem is. Je kan sinds van, hoe kan het nou dat ze vuurwerk maar naar binnen smokkelen? Hoe kunnen dat vuurwerk maar Nou ja, het stopt ze gewoon in de kont.
Pardon? Ja, Wat? dat Komt. Ja? Ja, dat heb ik echt heel vaak. Ja. Ik speel je toch in van de beveiliging bij Jereveen en die zei Even van, afsteken en is klaar. wij hebben Ajax Jereveen, hebben we 3 condooms op Jereveen Ajax, hebben we 3 condooms op het toilet voor. Ja, die willen gewoon. En wat mensen zeggen, hoe kennen nou? Hoe kennen nou? Ja, dat is zo. Maar dat heeft ook vroeger ook die bij Nee, dat Jereveen. heb ik vroeger net niet. Dat is niet een trommel in die kont. Die beveiligingsman. Die beveiligingsman die vertelde zelfs dat hij op een gegeven moment zie je te fouilleren. En hij viel op een gegeven moment wat. Ik verrek, hoe kan het nou? Als je net in de buurt vast in beeld laat. Ja? Maar op een gegeven moment viel hij wat. Ja, die man die hier gewoon 2 heel liters tussen zijn billen. Probeer die maar er binnen te smokkelen. Dus het is echt, nou ja, het is even over dat vuurwerkdeel. Ja. En verder, het is, wij matten net heel tijd een chef van, waar luidt het, hoe kan dat die jongens dat dwang kennen, hoe kan het dat die kammersporters erbij komen, de klem wat volle middel is op het maatschappelijke probleem. Dus hoe kan het, en niemand groeit op, maar het idee van, ik ga een letter vuurwerk in mijn kont steken en dan ga ik naar het Cambuurstadion en dan gooi ik dat in een vak maar ban. Niemand die denkt dat. Definieer dan eens het maatschappelijk probleem. Nou ja, dit had maar opvoeding te krijgen, maar dat had ik maar te krijgen, maar het serieus probleem nemen. Want wij zitten dan ADO en Cambuur kinderen niks aan het waan. Maar die clubs, kijk als alle oorredivisieclubs, wat is oeral een probleem, volle meer verantwoordelijkheid nemen. Dus stek meer yield in beveiliging, stek meer yield, stek meer yield in politie. Als je in Duitse stadions, Engelse stadions, dus volle meer politie bij aanwezig. Om het in de gaten te houden. Nou, en daarna komt er nog het hele principe van je mag het normaliseren. Je mag die fans net in een kooi zetten. Maar even, we hebben hier de specialist aan tafel. Kunnen we dit realiseren? Ja, dit is net al met camera's in te dekken. Ik vind het veel meer gewoon een maatschappelijk ding. Wat je overal weer om en ik zei ze, je mag dat in stadions dan meer voorkomen. Nou, in Engeland hebben ze dat ding, lik op stuk en weet ik het al. Lik op stuk en net in de buurt komen van het stadion op een wedstrijd. Maar vervolgens zie ik je al kwam erop ergens op mijn veldje en zo kwam de derde kop in te slaan. Ja, maar wij nee, dat absoluut. Zeer zeker. Absoluut. Maar het probleem is net voort. Het aantal dierlijke ongevallen schijnt er heugen te wijzen. Als het zo schetst, Pieter, dan is het probleem eigenlijk onoplosbaar. Want het kan hem heel goed verplaatsen, maar het probleem bloot. In mijn beleving wel. Ja. Geert, ik vind het trouwens mooi dat het weer aan deze tafel zit. Ja, ik kijk. Ja, maar dat is even een skofkelien. Maar er is ook wat moois beleven. Want daar bist Louis van Gaal in kwam. Ja. Is dat mijn praat? Ja. Dat wie een bijzondere ontmoeting kan ik je vertellen. Want ik weer bij het afscheid van Marit Bouwmeester en de presentatie van haar boek. Dat boek dat is een voorwoord schreeuwt door Louis van Gaal. Hij kreeg het eerste exemplaar om op dat podium van Marit Bouwmeester. Nou ja, en wij stonden maar een camera bij. En we interviewen keurig Marit Bouwmeester. En we woonden dus Louis van Gaal interviewen. Toen waren er 2 problemen. De eerste diende hem vrij snel aan. Waar is Louis? Het wie ja, dat is een groot probleem. Ja, een groot probleem. Maar het wie de dag dat Johnny Heitinga ontslaan werd. En Louis van Gaal had nog een adviserende functie bij Ajax. Dus Louis die wierde zeil uit, bleek letter en die stier boeten te Berlin. Dus ik klamp on bij zijn vrouw. Wat een leuk mens is dat toch, zei ze. Truus is leuk, ja. Die stier te praten met Marianne Timmer. Ik leuk. Ik leuk. Dus ik denk, ik zie net verder. Ik wil je lekker stieren. Ja, toen zei Truus mij, als je Louis al vindt, onthoud even 1 ding. Je moet hem geen vragen over Ajax stellen. Ik zei, nee, dat doet hij. Nou, dat is echt gebeurd. Hè. Enfin, ik zie, ja. En eindelijk kwam ik hem in de hal van die beachclub, kwam ik hem zien. Ik zei, meneer Van Gaal, ik ben Geert van Tijnen, Omroep Friesland. Mag ik u even een paar vragen stellen over wat wij vanmiddag hier hebben gezien? Hij zei, dat gaan we niet doen. Oh. Ik zei, dat gaan we niet doen. Waarom niet? Hij zei, ik moest, toen ik trainer was van de bond en van clubs, moest ik interviews Jan. En dat hoeft nou niet meer. En nou wil ik het niet meer. Ik zei, meneer Van Gaal, u hebt geen idee wat u mij in het algemeen en het Friese volk in het bijzonder aandoet door dit te weigeren. Hij lachte vriendelijk. Hij zei, ik vind je een leuke kerel, maar ik doe het niet. Toen ben je op de schouder in Roemvoort. Oh, echt? Ja. Dus geen interview met Louis van Gaal? Nee. Helaas. Roelof, spelen jij de trouwens Ouroene Snijn? De beste wedstrijd van dit seizoen? Ja. Ja? Misschien wel de beste wedstrijd van de Ouroene 30 hier? Nee, maar dit is wel de beste selectie van de Ouroene 30. Oh ja, zou het keer hè? Ik wil mooi we missen Willem natuurlijk een beetje aan tafel. Ik heb een klapblokje net bij me, maar even een klein statistiekje gewoon. Gooi hem erbij. 21. 8. Ja, in 21 passes ging vooral onder de 1-0 van Jereveen. Ja. Nee. Oh, die net? 8 maart woon Jereveen en ik thuis van AZ. Dat wie maar die Henk Brugge wedstrijd. Dat Henk Brugge, toen Jonas het was. Toen speelden er maar 2 dezelfde spelers in de basis als nou. En dat is maar 8 maanden verder. Dat jouwt maar weer om hoe switch Jereveen nou makkelijk had in de selectie. Maar het versterken van de ploeg. Moet ik nog weten? Luc Brouwer en... Brouwer en Brouwers. Nee, Nee, Brouwers net. Nee, Brouwers net net. in de basis toen. Toevallig, maar.
Oké, dus Brouwer en Sam Kersten. Sam Kersten. Maar dat jammer aan hoe erg het team verloren is. Zo Hopland voelt nog in en Brouwer zit wel bij de selectie wie scoort, weet ik niet meer. Maar het jammer aan hoe versterkt het is eigenlijk het team. En ik vond het weer echt een zaan heerlijke wedstrijd. Maar ik heb wel toch, want wij hebben, en daar wie is terecht bij, wij hebben van Overheem toch, ik mag nou wel zeggen, een mooi klam bombardeerd tot centrale verdediger. Maar kunnen wij nu die met stuurt terugwerkende godverdomme kracht... die derde partij te voetballen op het middenveld, jongens. echt heel goed. Die weer echt heel goed. Die kritiek had ik ook gekregen. We hier in het veld maar wat meer oppakken. Maar dat zit hem dan op het niveau, bijvoorbeeld Linde en Matspili. Maar als nou just hoe goed het middenveld wie en hoe goed het zit, ja, dan had hij op dit moment wel een punt. Hè? Dat Van Overheem dus net centraal achterin speelt, maar op het middenveld. Ja. Dan is hij fantastisch. Nou, Thierry Luc Brouwer is die supergoed. Meerveld. Maar ja, dan wist ik ben echt een grote fan van Linde. Maar er valt net zo vol van de zenuwen. En we hebben misschien ook wel eens in dit programma kritiek op Maxence Rivera. Zo. Daar hebben we wel eens kritiek op, hè? Ja, nee, ik net. Ook net. Nee. Het is de maat, het is de Pauwels van. Het is de Pauwels van Heerenveen, jongens. Oké. Die trouwens ik net zo volle rendement. Dus wat wacht dat even, belangrijk? het was een komma. Het rendement mag nog even omheen. Maar die jongen die het, wat Henk de Jong al dit spritsen giet nemen, die had het. Ik zou zeggen, jij jouait aan Maxence een buut. Maar oui. De Maak eens een goal. Gust, Maxime een goal. Ik gunde Maxence een doelpunt. Ik ook. Een buurt. Ja. Hij hier won die ene actie wie fantastisch. 2 keer een poortje. 2 keer een poortje. Panna's in, Die seconde dat hij net al maken waard. Maar die jongen komt erom, let maar aan. Hij weer echt heel goed. Maar goed, nou, Oudering koest elke nieuw wel interviewen dus. Ja. Zo moet ik al je wel denken. Ja, ze voelen al je wel. Ja, hij weer wel echt een genot. Ik zie nog een discussie tussen Van voetballers. Overheem en Brouwers. Wie dan een man van de wedstrijd willen moest. Ja, maar die Brouwers maken natuurlijk een fantastisch. Wow. Ja, maar ik vond vooral de 1-0, die echt een zeelvoetbal doelpunt. Dat vond ik echt een hele mooie. En die twarm uit het oerstapje. Maar goed, ik stelde de vraag ook aan die van wie dit misschien wel de beste wedstrijd van dit seizoen. Ja. En precies diezelfde vraag, Hey. die stelde Sto on Robin Hoe Veldman. is het mogelijk? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat we een team hebben gezien wat hart en ziel op het veld gelegd heeft. AZ bijna continu onder druk heeft gehad. Toch een paar momenten dat AZ er onderdoor kon spelen. Maar ik denk heel veel momenten dat we ze net over de middenlijn weer konden onderscheppen. En ook aan de bal denk ik dat we een paar momenten van rust hadden om ze uit te spelen. Maar ook een paar omschakelmomenten waar eigenlijk AZ wel wat meer bekend om staat dan wij. Dat we ze pijn konden doen. En is dan de 3-1 een afspiegeling van de wedstrijd? Ja, dat denk ik wel. Ja, hij vond het ook een hele goede wedstrijd. En dat vonden we eigenlijk al wel in deze tafel. Maar als dit is wat Jereveen kind, dan kan de lot ook wel omheen. Dan is Europees voetbal bovenaan zijn. Hey, maar dan is de vraag, lig je de lot er al wel heen? Ja. Nee, maar dan is ik zou Europees zeggen, voetbal jongens, realistisch. Ja, ik heb per weekend niks zijn, dat best haalbaar is. Ja, maar goed, dan zoals die ene week dit en de andere week Nee, hou maar die stomme frames van die. Nee, dat is onzin. Ik ga zo ze kennen als je de nadeel is als de play-offs zelfs, dus ben wel 2 keer in je wedstrijd. Dus ja, dan mag je op basis van Jont om die play-offs of Europees voetbal hellen. En dan weet je natuurlijk altijd wel keer alle kanten op iets aan wedstrijd, als het maar 1 keer is. Maar ze kunnen samen bij de eerste zone eindigen, denk ik. Dat kind. Ik bleef erbij dat soort wedstrijden zoals Fortuna uitleest. Nee, dat breekt ze op. Ja, en dat David vreet ik weer een gigantische kutpot uit Chimpek Zwolle. Ja. Man, Ja, dat ben ik wel van die wedstrijden. Ja, dit kind me wel raar gedaan. Sorry, Ja. gigantische vervelende wedstrijd. Ja, nare. Nare, Ja. vervelende wedstrijd in Zwolle. Ja, dat soort wedstrijden, die mag Jereveen winnen. Die maar ze pakken en maar zo de streeploeken. Dus wordt het gewoon weer vlak zien. Maar zo, het is Wossa, je ziet de landelijke media mensen. Jeetje, Jereveen voetballen goed. Komt het er niet in bij? Die vraag ik wel. Maar denk je, speel je het hele seizoen al best wel goed, hè? Ja. Alleen als een matje de konsen net door. Nee, en zien wel wat fases dat het een wat minder wie nou wie het hele wedstrijd eigenlijk wel goed. Maar, ja. Jongens, we Hartstikke zijn nou het einde van het kalender hier en dat zeer wij te grif voor hebben. Maar ik heb erop wijzen dat ik. Wat heeft er nou weer voorspeld? Ik de enige ben die consistent vasthouden het onder de vraag: helpt Jereveen de play-offs? Ja. Wat zei die dochter nou, Rolf? Nee, dat weet je al hier net. Mijn dochter. Nostradamus. Ja, dat heeft toch wat. er maar bij. Oh ja, wil je een krulletje? Goed, dan hebben we nog een blokje economisch nice, jongens. We gaan even een oer naar omroepzet. Want de langrinnende schulden die ben oproep van Tretje naar 34 miljoen euro. De kwartrinnende schulden, de schulden die binnen 12 maanden op IJsma binnen, die binnen 10 miljoen euro. Dat is al heel bijzonder zorgwekkend, Pieter. Even 2 vragen onder het begin. Matten wij in de winter bij oefenkeepje? Nee. Nee. Ook in ieder geval nee. Geurstrand. Sorry? Nee. Ik net? Nee. Bestjit Cambuur Takamir nog? Nee? Ja, natuurlijk. Oh ja, ook gelukkig. Maar goed, Cambuur, dat is eigenlijk de volgende vraag. Maar Cambuur wrakselt maar de hege lessen die ze betalen, Matte. Hoe heeg ben die?
No 2,5 miljoen euro. Dus dat is rente en aflossing. Alleen nog rente en aanlossing voor het Nijstadion. De leanings die toen binnen. Goed zo, daar wrakselen ze mij. En als Cambuur ergens met wrakselt, dan gaat vaak bij de telefoon. Vaak daarvoor hebben we daarvoor al een protocontact met elkaar. En ik zullen zeggen, waar ik me het eerste ik al even hoe verbaasd. Hè? Maar 2,5 miljoen is nou inderdaad de lijst die is elke keer betalen mast voor rente en aanlossing in het nieuwe stadion. Ja, heel veel clubs die hebben een huurstadion. Nou, huur is vaak naar duurder dan keep, want degene die het verhuurt, die wil ik nog per cent verzinnen. Dat is één. En dan een ding waar ik mezelf heel wat over verbaasd sta, moet ik zeggen, de aanronde weken, is dat ik heel veel mensen hier praten. Ik in de media, ik bij Voetbal Insight van de weken, of vliende weken. Dat was neem toch? Bij door Johan Derksen. Zelf ik naam, prima. Maar dan denk ik, ja, als je er geen verstand van hebt, praat er dan ik net over. Ik bedoel, hoe snel... Maar even namen en rugnummers nou dan. Even, Ljouwert de kranten bijvoorbeeld. Ja. En wat zit er verkeerd in de Ljouwert krant? Het is net dat er per se iets verkeerd zit, maar het is de ene kant wel benemen en een andere kant net benemen. En een balans had letterlijk twee kanten. Activa, passiva. En er zijn twee kanten een balans. En de ene kant wordt benaamd, dat is 34 miljoen euro schuld. Helemaal juist, dat is er ik. Dus 34 miljoen euro schuld. En dat is ook zorgwekkend. Ja, maar op het moment dat het aan de andere kant van de balans is, dat er van 41 miljoen euro om gebouwen en inventaris en installaties staat op de balans. Ja, dan denk ik, jongens, wat... Ja, maar dan was het al even verkeerd en dan wist ik 4, dus daar haast niks onder. Nee, maar er is iets verkocht. Dus voor die 34 miljoen euro ben je leningen omgaan. Daar is iets verkocht. Dat is gebouwen, inventaris, installaties. Dat zit op de andere kant van de balans. Dus het is net dat het yield uitsmitten is en dat er niks van waarom kwam is. En die beide, die 34 en die 41 schuld en hetgene was door de andere kant van de balans het verkocht hast. Ja, dat leidt uiteindelijk tot een lijst van 2,5 miljoen euro per jaar. Nou, die lijst, die mag je te dragen de komende jaren. Maar waarom hebben we dan het uitline dan in de Ljouwert kranten dat zo is? Omdat vadat lekker door ze had Omroep Friesland het stuk Hans, het Ljouwert krant het had, dat Omroep Friesland de jaarrekening aan. Dus is vanuit Cambuur wij de jaarrekening deelt met Omroep Friesland? Uiteindelijk? Uiteindelijk, al een week, al een waas die binnen cijfers deelt, toch uiteraard. En daarvoor? Dus daarvoor kwam het stuk van de Ljouwert krant. Nee. Dus de vraag, hoe komt het stuk bij de Ljouwert krant? Als ik gewoon gelekt uit eigen organisatie. Gelekt uit eigen organisatie. Maar daar kan Ljouwert krant er niks aan dan? Nee, maar dan haast als Cambuur zijn ik totaal geen mogelijkheid om een verpakt verhaal te brengen. Of een verpakt verhaal om gewoon beide kanten goed te beluchten. Het is net dat de Ljouwert krant Cambuur ik vind bellen dat toch ik gewoon bellen van hallo, we hebben een jaarrekening, we willen graag die meer reactie erop hebben. Ja, maar dat weer een tijdelijke dat weer de jaarrekening op het moment dat ze nou met mij het gesprek omgaan moest. Dus dat is net de uiteindelijke werkelijke jaarrekening van. Oké, ja, dat weet ik niet. Nee, ik wel. Dat weer een voorlopige jaarrekening, die door de accountant goedkeurd worden moest, die ik deelt is met de RVC en de stichting, en die vervolgens een paar dagen later bij de Ljouwert kranten leidt. Dus punt 1 is, er is iemand in de organisatie die had lekt naar de Ljouwert kranten. Dat is kwalijk. Dat vind ik behoorlijk kwalijk. En dat is kwalijk, ja, ik vind dat ik. Ja. Aan de andere kant, dat is echt goed werk van de journalist. De journalist, die vind ik dan vervolgens, beneem dan net alleen nog de schuldenkant, beneem ik wat er verkocht is. Maar je hem toch als club zijn, dat zelf, of je hem, of dat is de club natuurlijk, net, dat is geen mijwerk van de club. Precies. Maar je toch zelf in de hand houden? Ja, dat is uiteindelijk een advies wat ik zelf, waarom je onder directie, een paar dagen alleen. Ik zei, Jono, van volgend jaar, dat je wel met iets in moet komen, dat je zelf even de regie houden, door een persmoment uit te schreeuwen, waarin dat de hele taalachting doet. Maar dan maakt toch net een schuld lezen bij de Ljouwert kranten, maar bij hemzelf? Nee, maar er is dus eerst iemand uit de organisatie die het lekt dat naar de Ljouwert kranten, dat wie in de tijdelijke. En dat weer net de werkelijke. Want de werkelijke schuldpositie is dus kwarte termijn. Dus ik geen 10 miljoen kwarte termijn schuld. Want er zit €1 miljoen zit er toen nog in. Die er nou net meer in zit. Die zit nou bij de langere termijn kant zit die. Ja, precies. Want ze moesten €1 miljoen waarom betalen. Dat doen ze net. Dat seizoen mei omzet. Seizoen mei €1 miljoen dit rende seizoen weer waarom betalen. Dat kwam voort uit een deal dit we in maart maken. In maart kwam de man bij me. Toen zijn ze van, ja, BP had zijn betaling naar de dien. Terwijl het wel 2 jaar... BP werd heel niet neer. BP, dat ben die laadpaal. Er is een laadpalen deal en dat is €1 miljoen. Zo dat toen liquiditeit. Nou ja, die moest bijblijven. Nee, maar nou
puntjes weer waarom wat ik vind het nogal wat daar stand zei dat de kant zien werkt net goed hoor. Nee, ik vind dat hij te bot in je kant van het verhaal belicht. Ja, maar dat ook we zitten toch net om een verhaal van de Leeuwarden Kranten te recenseren. We zitten hier om te praten hoe oorzaken en gevolgen. Dat ik in de VI alleen nog maar in je kant benamerd. Hoe jongens de schuldenlijsten staan aan. Ja, maar je wist dat je een project omgang en dat je zelf net alles in heen om dat zelf al in te kepen. Maar het gaat me net om de kranten. Het gaat me erom dat je bent een club en je hebt e-cijfers. Zoals alle clubs toch, zoals Heerenveen, Cambuur, en Nick, dan beginnen de e-cijfers, die maak je bekend. Dus dan maak je hier een bier. Wat Cambuur ik altijd die stuurde dan vervolgens die e-cijfers naar de journalisten daar, die konden van tevoren nemen inlezen, die konden vervolgens vragen stellen en dan komt het naar boeten daar. Ja. Dat is hoe het jet, hoe het gaat. Maar altijd is hoe ik vind het gaat. Nou had Cambuur dat net in. Die had zijn, we sturen. Dat is al net weer. Op het net wat ik zeg? Nee, voordat het moment was Togra Wost, wat ik gebroekelijk vind. Ja. Waren voorlopige cijfers lekt naar de Leeuwarden Kranten. Oké. En daar is vervolgens een hele hype oer ontstaan. Maar dat waren dan het eerst de werkelijke cijfers. Want nogmaals, toen heb ik zelf met die jongens ingrepen en zei... Oké, jongens, zo krijgen we geen accountantsverklaring. En krijgen we geen accountantsverklaring... Ja, dan gist een god in was net wezen worst. En dus wil ik nou van jou, Pieter, hoe stiert Cambuur ervoor? Nou ja, er is een hele uitdaging financieel nog aan te gaan. Hè. De lijsten ben hoger dan dat je betocht hier. Daar heb je wel Kees Rozenmond. En daarmee jongen werk je de komende jaren. Kees Rozenmond, de algemeen voorzitter van Heerenveen, zit hier dan aan tafel. En die zei dan net met een heel serieus gezicht. Jongens, de inkomsten, die moeten omheen. En de kosten, die moeten naar onder. Nou, maar hier is net oors. Precies hetzelfde. En in de tussentijd, Arjen, is het zo dat ik de club voor een protte ellende besparen ga voor 1 november. Dus ja, want dat was net al in die lening van Oren miljoen. Vanuit die voorlopige lekte cijfers naar de werkelijke cijfers, daar zit dan heel verschil. Daar zit een verschil van Oren miljoen euro die het van de korte termijn naar de langere termijn te gaat. Daarmee is de hele stress van de ketel oud. Dus die hoef je nou net weer voor om te betalen. En 1 miljoen euro aan certificaten, die nemen ze als onderdeel van plan herfinanciering. Die hadden ze me vragen, was die naar voren te loeken? En wel alvast waan, zodat we het gat van Vlientier en dit seizoen per definitie op voorhand aandekt hebben. En vanuit die zo'n basis wij, ja, maar dus nou naar volgend seizoen, maar het om weer richting het nulpunt te komen. Is dit dan een noodverband? Ja, uiteindelijk wie dat natuurlijk altijd een paar dagen var in november. Ja, dan is dat dan een noodverband. Dat wie net wat je woont. Absoluut. Pieter Witter net een ietsje. En dat ietsje maar zich voortleed een groot voorschot nam op de toekomst. Want dan wist dat juist die namen komt op het stadion van die bedrijf. En dat moet in ieder geval voor u betellen. Ja. En nou hebben we dit weer wat. Kist dat even naar voren, Helly? Ja. Nee, dat vind ik best af. Maar uiteindelijk, dan hier de club. Hè? Dan hier die dat al hier oost waren, dan hier in 2000 hier net besluiten maat om naar een nijbouwstadion te gaan. Dan wie je zitten op het Cambuurplein, waar ik in mogelijkheden wie een, ja, dus dan hier nou een discussie gaan van ja jongens, wie had je een spelersbudget met roer, want wie moet er yield in een verbouwing stekken. Dus ja, dat wie ik net goed kan. Nee. Dat is mijn waarheid. Die pleidooi is van de allereerste keer dat je hier in de podcast bij je zitten hast, de lasten wat omleeg. Ja. En de inkomsten omheen. Ja, dat echt. Maar vooral de lasten. Het is altijd enorm hameren op de lasten omleeg. Ja, en dat is er nog net van Kaan. Integendeel. En daarom ga ik zelf, als je daar weer het plan wat ik zelf mee initieerd naar de gemeente daar. Het financieringsplan wat in juni naar boeten gebracht was, waarin de gemeente vregen was voor €1 miljoen. Dat kon net, want staatssteun. Precies. Handje ophouden. Ja, nou ja, dat mij ze nemen, maar ik bedoel dat ze nee, dat ben ik heel graag. Dus dat is prima. Hè? Maar er binnen 3 geweldige ontwikkelingsgebieden in Ljouwert bewerkstelligen tot het naar je stadion. Alleen nog als 600 wentes op de plek waar het oude stadion ziet. Ja, dat is weer. Dus en als just dat de gemeente uiteindelijk nog net €1 subsidie ommaken had naar Cambuur, maar zelf wel 3 gigantische ontwikkelingsprojecten aan had. Ja, dan vind ik het. Nou, net, ja, dan kan je zeggen dat is haan ophouden. Ja, ik vind het voorstel waar ik zelf mij uitwerken ga naar de gemeente. Ja, daarmee wie zei ik een €20 miljoen schuld winst kwijt. Ja, ik denk nog steeds, jongens, hier in je handjes kniepen, meid. En ze hadden nou uiteindelijk dat er een advocaat uit ziekje letten. En zei van jongens, dit neigt naar staatssteun. Nou, dat kan op oren plakken bij orenvoetbalclubs, die elkaar wel neiging kennen. Ja, daar gebeurt hetzelfde verhaal wel.
Ja. Oké, waarom is het daar dan geen staatssteun? Dat vreeg ik nog steeds wel af. Maar hoe zorg je hem er nou voor dat die inkomsten omheen gaan? Uiteindelijk in mijn beleving hier dat 2 jaar lien hier dat al man. Maar hoe? Dus nee, maar eerst al in mijn beleving hier dat 2 jaar lien hier dat eerst al man. Maar toen hier we de situatie dat de meesten die dat besluiten moesten, ziet nog op het Cambuurplein. En er wat een naai stadion bouwt op het plak van nou. En dat wie dus nou een bouwput. En aan de voorkant van dat seizoen had je geen prijsverhogingen in. Maar de tickets bedoel je dan? Alles. Seizoenkaarten. Sponsoring, tickets. Nou, dat wie een onmogelijke situatie. Want meesten moesten er een bouwput heen. Dus de vregen sowieso al een hele protte van de meesten om dan ik nou een verhoging te doen. Van 10-15%. Nou, dat waren ze net doen. En ja, daar kan ik ergens ik nog wel begrip voor brengen. Maar hier staat toen niet in. Dan is nou in dit rinde seizoen al geen te kwart meer aan. Nee, maar goed, dan voorspelst dus nou al wel voor het seizoen een prijsverhoging op de gemiddelde seizoenskaart van 10-15%. Dat is wat de verleden week ik mij de directie besprutsen is. Het zal uit de lengte of de breedte komen, Matte. Ja. En hoe vieren... En een alternatief is om je spelersbudget naar beneden bij te stellen. Maar dat past vanuit je sportieve ambities. Nee, maar wat kan bijvoorbeeld de verkeer van Baoef en Geurstrand je in dit verband helpen? Dat het Heerenveen ook altijd die heeft operationeel te kwart omvult, maar de verkeer van de winst op spelers. Met zo dadelijk even verschillende stappen. Daar praat ik laatst even met Henk over, Henk de Jong. Die zei ik van, goh Pieter, maar waarom kan het nou bij Heerenveen wel en bij Cambuur net? Die begin ik mijn operationeel te kwaad doen in het seizoen. Ja, maar die had je 20 miljoen euro eigen vermogen op het balans staan. Bij Cambuur is het negatieve vermogen is nog negatief. Dus op het moment dat je mij een operationeel verlies in het seizoen begist, dan zei de KNVB, ja, daar tekenen wij net voor. Of de accountant die tekent er net voor. Die zei, ja, daar heb ik nog geen vertrouwen in dat wie mij het zien is. Dus eerst al, dat valt net daar. Is het nou zo dat een verkoop van een speler dat waarde creëren gaat en dat helpen gaat? Ja, maar natuurlijk. Maar het is ook zo onoorkant, Pieter. Want Cambuur had dit seizoen voor 3 miljoen euro plus minus verkocht. Pauwels, Nieling, Messera, Natti. Uiteindelijk komt er dan maar 1 miljoen van ten bate aan Cambuur voor dit seizoen. Voor dit seizoen, ja. De rest gaat voort om zaakwaarnemers, om een spelersfonds wat Cambuur nog altijd had. En een paar zulke uitsmaat worden. Dus daar zal Cambuur komende seizoen nog. Ja. Maar de haast maar 1 dus de stelde verkeerders Baoef voor 3 miljoen. Ja, als er dan ook maar 1 miljoen van oer haast, omdat 12 miljoen weer op allerlei manieren of kwijtrekkers of uitsmaast. Ja, hoeveel winst had hij daarvan? Ja, nou ja, de proberen ze vol mogelijk te houden. Maar laat me 1 ding heel duidelijk zeggen. Vleend seizoen, het te kwart derde, dat we met leningen en met die 1 miljoen certificaat die er zijn DNA. En ik dit seizoen is daarmee aandekt. Dus voor Vleend hier en dit seizoen ben ik geen probleem meer. Het zicht en de eigen, maar vooral in het volgende seizoen te. Hoe kunnen we al die zwaar dat de omzet naar omhoog gaan en uiteindelijk een stukje kosten naar beneden te. Zit er nog ik ga heel stellig, als ik in de directie zijn en ik op oren plakken, er wordt je net verkocht onder die dwang. Er gaat nou net een club komen, ik net mijn eigen club Feyenoord, die nou voor een appel en een naai spelers van de skate. Nee, geen appel en naai. Nee, ja, maar goed, elke nieuw wit natuurlijk, dat kan bij heel problemen hebben. En dan wordt bij over 1 miljoen minder euro. Ja, absoluut net, want die druk is er net. Dat ben ik maar niet eens. Waarom is die druk net dan? Nou, omdat het volgend seizoen nog tiert genoeg, dus is nog 8 maanden tiert om ik het te kwart van volgend jaar rond te filmen. Even een paar dingen nog. Mooi. Nou, mij bijvoorbeeld volgend jaar dus bijvoorbeeld prijzen omhoog. Dat zal eentje wezen. En dat gaat heel vlot. Ik had verleden keer, of 2 weken geleden, een discussie in mij kregen over 10 euro per kaartje. Nou ja, toen wist ik al even. Ik denk, ja, 10 euro is net. Maar met 3 of 4 euro per kaartje. Maar ze rekenen hoe vlot dat gaat. Dat gaat net zo vlot. Nou, als je al die 15.200 rekst, ja, maar rekst 18 wedstrijden. Van die 15.000, er is een heel deel verliesvakken, er is een deel sponsoren, er is een deel vrije verkoop en er is een deel, een heel groot deel seizoenkaarthouders. Net alleen seizoenkaart niet omheen, dan ik losse kaartjes. Ja, maar seizoenkaarthouders, hoeveel seizoenkaarten zijn afgekocht? Iets van mij 9.000 nog wat. Nou, 9.000 een keer 10. Nee, dat is 3 euro per wedstrijd. Ja, maar ja, oké, maar dat is 450 euro. Nee, maar ik had toevallig hier bij de commerciële man van commerciële afdeling bij Heerenveen, ik kon gewoon niet zien. Ik met de leidje van ja, door je Super League, want dat levert haast niks op. Het levert wel wat op, een verheging van die kaartjes, maar ja, maar in ieder geval peanuts. Nou, ik denk erom dat hut gaat. Als toen 6,8 miljoen is dit hier het budget voor sponsoring. Nou, als er dan een god is voor 6 een hele ton, dan zit er 8% tussen. Oh.
Maar Pieter, kunnen we zeggen dat de eindconclusie is... Cambuur bloot bestingen zonder punten aftrek? 100%. Ik vind dat echt een debiele discussie. Een debiele discussie. Ja, dat is Nee, echt... dat is net dat kom. het op wie het west. Ja, Als nou dat ja. miljoen on certificaat net Dan- nul al ja, kost hier is. maar dat is dus nou net meer de situatie. Nee, het is nou net, maar dat wie wel onwaardig. Dat weer, dat klopt. Ja. Het die oplost. Maar dat heb ik Ja, oplost. ja, maar dan is het dus geen debiele discussie. Het heeft gewoon Ja, een maar- periode Ja, maar het ik snap actueel wat ik bedoel. west. Dat is nu- Als je dat is ook geen discussie. Nee, maar bij Cambuur ben je heel goed in Ja. bagatelliseren van hoe slim het is. Als je dat bedoelde, krijg ik nog iets beetje te zeggen mij hoe er daar onder de week op reageerd wordt. Ik denk, en één, het is al de werkelijkheid niet meer. En twee, ja, vertelde ik wat op de orenkant van de balans zit. Nogmaals, zit ik voor meer dan 40 miljoen Maar euro te voel bouwen. zelf beter ompakken, zelf informeren. Ja, nee, zelf. maar zeker. Dat laat maar echt Ja, veel bij hemzelf. maar Ja, ik heb ja, begrepen maar- dat Cambuur dat ik van doel is om dat al jaar een beetje transparanter te en eerder en betiter te communiceren met de hele pers en de mensen die daar. Dat is wat ik zelf mij zei. Nou, en uiteindelijk, Derek, jongens, als je, in mijn beleving gaat het heel bot over taken, rollen, verantwoordelijkheden, ja, en ik zeggenschap. In drie stappen. Er binnen taken en rollen die je hebt. Dat is vervolgens brengt dat ik verantwoordelijkheid mee zich mee. En uiteindelijk kun je dan daarna een stukje zeggenschap uitoefenen. Ja. Nou, wat is bijvoorbeeld een taak en ja, zeker. dingen vrij, want Ik voel het wel lekker in. Ja, ik vind het wel blij. Ik ben wel blij dat het in komt. Ik ben toch heel benieuwd naar de vraag van Geert. Ja, ik denk wel, maar die komt ik nog. Ja, die komt nog. sorry. Ja, pak ik dan. ja, nee, maar dan ben ik aan het denken van waar ik word. Maar Die heb ik helemaal kort inmiddels, dus ik word niet grussen. Je hebt kinderbest. Taken, Nou, als je taken en rollen, verantwoordelijkheid, zeggenschap. Hè, en taken en rollen, ik in de hele afdeling. En dat is het ding, dat probeer ik meestal intern vaak die spiegel voor te houden. Waar is er verantwoordelijk voor de lange termijn leningen binnen Cambuur? Welke afdeling? Ik neem gewoon de financiële afdeling. Of een algemeen Lange directeur. termijn, algemeen directeur. Art de Graaf. Nee, Nee, RVC. nog eentje hoger. Stichtingbestuur. Stichtingbestuur. Stichtingbestuur is Oh, en daar zit Bert van den Brink in. Nee, maar Hey. stichtingbestuur is verantwoordelijk voor de langere termijn van de organisatie. En ik de langere termijn financieringen. RVC wordt omgesteld door de stichting. RVC had toezicht op het bestuur. En het bestuur dat ik zoals als het uitvoeren van het beleid en de beleidsplannen die met de RVC samen schreeuwen. En ja, daar is juist ik dat er wat stekken vallen binnen. Ja, want er komt nou een vraag hoor. Van Wie is dat van Bert Roelof. van den Brink? Ik had heel veel waardering voor de mensen. En het had voor mij een bron van inspiratie geweest om ik te dwaan met Cambuur wat ik nou ook dien heb. Maar ik vind dat ik iemand is die zijn taak en rol vanuit de stichting beter voor de bril had. Als jou als taak, rol vanuit de stichting hebt om leningen, om contact met financiers en alles te onderhouden. En je liet een stuk opstellen zoals Aaron en jullie oer de grootste financier van Cambuur. Ja, dan denk ik dan best even vergeten wat ik al wat in taak en rol wie. En dat is als stichtingsbestuurder verantwoordelijk voor ik de contacten en de relaties onderhouden naar financiers. Door bedoelt het stuk waarin hij die als grootste financier naar de gemeente Ja. nogal wat verbieden. Namelijk dat Sto ek desiet is voor die eigen gewin. Dat stuk bedoelst? Ja, nou, dat is dan toch risicovol. En Dat is niet handig om dat binnen één club zat te communiceren. En dat zijn nou stukjes dat je probeert iedereen erop te wijzen en dat iedereen een oordeel en taken en verantwoordelijkheid heeft. Ja. Helemaal eens een bak koffie dronken. Want misschien dat wie Arne Simmer misschien een Ik had het voorsteld. En vervolgens kwam er weer een hele pistel met wat al verkeerd wie en wat al net goed wie. Ja, dan op een gegeven moment zak je de moed wie wat voort. Maar laat me vooropstellen dat ik heel veel respect heb voor wat de man ik al die had bij Cambuur. En dat is heel fatsoenlijk, maar je hebt natuurlijk rollenbol toestritten. Ja, maar is helemaal net weer. Hij zit achter me in het in de stadion. media wel. Want die Arne Simmer waar wat in de dan? media te zien wie dat wie gewoon ierlijk modder smieten. En waar dan? Waar heb ik bijvoorbeeld modders gegooid? Daar hast in een stik bij us. Hast al Wat heb ik toen die in? Ik ga hem omsprutsen op zijn taak en rol als stichtingsbestuurder. Die ik get hoe het uitjaar van certificaten. Ik wie toen al een jellier. Ik een verzoek die in om certificaten te kepen. En al een jellier holt hij dat zin van de stichting dat ik certificaten kepen kon. Dus ik ga hem omsprutsen op zijn rol. En vervolgens kwam het hele stuk van de Ljouwerte kranten kwam om mij heen. De bakmeester rond. Waar ik al in mijn zorgplicht miste hier. Ik bedoel, voor mij heb ik 4 keer op cruciale momenten deze club geholpen. Dus dat iemand hier ons zijn zorgplicht verdiend had,
dan ben ik het. En dat jouw taak en rol vanuit de stichtingbestuur hè, om voor de langere termijn van de club te steken en langere termijn contact met financiers en goed te onderhouden, dan vind ik dat net heel verstandig om zo'n stuk op te stellen. Komt het altijd nog goed tussen Dij en Bert van der Brink? Ik ga geen spel met de man, helemaal niet. Dat wordt overal insinueerd. Maar dat is helemaal net weer. Dat klonk net zo vriendelijk nou. Nee, was het even vol. Maar maar omdat iemand zijn taak, omdat iemand zijn taak en rol net pakt. En omdat je dat op een gegeven moment ik al een jaar lang probeerde haar te jaren van jongens, pak die taak en rol nou ik. Ja, nou, misschien komt er ooit weer vrede op tussen je beiden. Ja, maar de oorlog is er ik net. Zeker, maar dat brengt me bij de kriesstrijd. Ja, ik zocht naar een berichtje, Pieter. Ik zocht naar een berichtje. Bewaar je die vragen nog heel even. Oh ja, dat was een vraag, hè? De vraag van Geert. Ik noteer hem. Er komt nog een vraag van Geert. Ja. Maar eerst naar deze kriesstrijd. Want die kunnen we winnen. De meesten die dit joggen, die kunnen dit winnen. Nou, Geert, zet hem op. En de vraag is, komende vrede speelt het Cambuurtje in Helmond Sport. Zeker. Welke oord Cambuur speelt het Chinburg bij Helmond Sport? Ja, vrienden en vriendinnen van de Sportcast. Dit is hij dan. De enige one and only kriestrui van Sportclub Cambuur. Ja, die kun je zomaar bij ons krijgen, jongen. Achsto even antwoord juist op de vraag. Wat voor speelder van Cambuur, die het ooit bij Cambuur spelen, speelt het nou bij Helmond Sport? Even mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Namen erbij, adres erbij. Geen telefoonnummer, want we bellen je toch net waarom. sport@omroepfriesland.nl voor deze... Nou, wat is het? Een uniek exemplaar? Uniek exemplaar. Welke maat is het? Universeel. Universeel. Een elletje. Misschien kennen we, want je net iedereen, en dat neem ik ze net een keer, kent die selectie van Helmond Sport. Dus misschien kan het makkelijker maken door een poll en dan jou wat meerdere opties. Een polletje. We nog een polletje? Ja, we nog een polletje. Ja, we nog een polletje. Smit. B. B. Lukovic. Ja. C. Bayrami. En D? En D. Nou, daar is hij dan. Nou, maar staan een orenpol nog betekent. Ja. Ja? Oké, Thomas Stal. Laten we jongens zien. Goed zo. Trouwens, oortspitsen ben ik weer aardig op dreef, uit de Wiecoin. Daniel Karsbak, die wint bij Sarpsborg. Kijk. Maak het er weer in. Intussen, noem het Sontje. Topscorer, hè, daar. En dan hebben we nog de Jonathan Afolabi-index. Ja, dat scoort. Hij het scoort. Nee. Kortrijk wint bij jou het waar van Lommel. En waar scoort het laatste doelpunt van Kortrijk? Jonathan Afolabi. Nooit voor man. Nooit voor man. Hebben wij ze al toch Nooit voor dan iemand. Nee, het Ierse 8e wereldwonder, wat wie het? Zo is het. Er zijn een aantal joggersvragen binnenkomen, jongens. En de eerste joggersvraag die is van Ale. Die is voor jou, Pieter. Ale. Ja, klopt het dat meerdere sponsoren yield vooruit betalen haar vanwege de kosten van het nieuwe stadion en dat je die inkomsten de komende jaren dus missen zullen? Nou, bijvoorbeeld het stadion namen hek zelf dan vooruit betalen, 1,24 miljoen. Nou, ik meen net de bot op inhoud ingehen op liquiditeit en al die woorden. Maar dat is dus een voorbeeld van wat nou dus een schuld van de club is. 1,24 miljoen hek daar wat niet vooruit betalen. De eerste 2 seizoenen, dat maakt iets zien niet hier, maar dat in de boeken verwerken. Dus 1,24 miljoen, nou 2 seizoenen aan. Dus er is 2 keer 124.000 euro in de boeken verwerken. En die oren 1 miljoen euro is dus nog een schuld die de club heeft te voldaan de komende 8 jaar. Ja. En dat werd boekhoudkundig als schuld zien. En zoals die, Je binnen mag nog volle het weer meer. omtellen. Dus dan, als je iets weer omtellen, maar het is dikke schuld. Dan werd het in de boeken zien als een schuld. Maar ze materiëren dus een dienst voor leveren. En dat is dus dat die naam op het stadion bloed de komende 8 jaar. Maar zoals die, binnen dus volle meer sponsoren. De wien, de horeca is een voorbeeld. En volgens mij ben er nog... Er is een Skybox is een aantal jaren vooruit lutsen. En voor de rest is dat heel goed te hoesjen. En dat wie dus ook niet zakelijk om het stadion opbouwen te kennen. Nou ja, je had dus, wat krijg ik al zei, ja, mij geen centen in de beurs, hij een project aanleveren. Je ziet een positief eigen vermogen van 1,8 miljoen, dus nou negatief 1,2. Ja, dan kan ik zeggen met 3 miljoen euro eigen yield, als je een heel stadion bouwt. Als dan een kwartier langer tropraas, Pieter, dan is er niks aan de hand. Nee, dat vreeg ik Jan Hofstra eigenlijk hoor. Pieter, kies toch mij herstellen? Ja, 100%. Ja, jongens. Oké, Jan Hofstra, niks aan de hoorn. Jan is het? Ja, Jan Hofstra. Jan moet al even 3 dingen goed om te horen. Die maakt zien dat er zo vol mogelijk voetbalkaartjes keeping gaat de komende tijd. Ja. Dat er zo vol mogelijk eten en drinkt als dat zijn vrouw om taal heeft. En dat ik betaal het voor de kaartjes. Oh ja, dat denk ik, ja. Nou heb ik begrepen dat de drankomzet in het Cambuurstadion ongeëvenaard hoog is. Ja, dat klopt. Ja, maar net dat de hele drankopzet gaat ik naar de club, toch? Het is niet alles een heel procent van elke euro wat bij Cambuur binnenkomt. Ja. Goed zo. Ik heb dat de nog club al een nog vast een bedrag daarvoor kregen had. Ja. nog een vraag van Jan Jacob. Jan Jacob zei van, ik jouw certificaat nu voor een vakantie naar de Malediven. Voor Pieter ik een PK'pje. Nee, ik dacht het al. Ik. Ja, Hans. Mike de Mai. Ja, Hans had een vraag voor Roelof.
Wat wie de mooiste goal bij Heerenveen AZ? Ja, ik denk toch die eerste eigenlijk. De eerste? Ja, dat paasje van Veroverheem vond ik dat vooral die paas. Als Messi bedoel ik het de hele wereld door. En nou die Veroverheem het. En gaat hij op Friesland over. Die vond ik wel lekker, ja. Oké, en dan Björn, die wil ik nog weten wat de outkeepsom is voor Lamboy. Mocht AZ interesse hebben. Die gaat net voort. Die gaat net voort? Nee. Maar alles is te keep, Pieter. Dat wist ook. Nee, Laris net. Laris die is mijn project bezig. En die wil de komende jaren graag die volgende stap hier met Cambuur meidje. Dit is zo'n soort vertrouwen in hem. Ja. Lars is net graag benauwd om Lars. naar de arbitragecommissie te stappen. Hè? Dus Nee, als hij echt voort wil, dan... nee, maar ik heb er zelf wel absoluut vertrouwen in. Maar het is natuurlijk ik daar meer dan Laris zijn. Die had ik een heel team scouts om zich heen. Ik vind ook dat Ruben de Jong daar in net genoeg belochten wordt. Net genoeg. Nou, je bent wel vaak. Ja, nou ja, dan kerst dat vaak genoeg zeggen. Ik gun het Ruben daar net van. Maar ik neem al zijn oren, jongens, om zich heen. Die jongens leveren een prettig om te pijp. weten dat Cambuur die scouting nou lang omlet toch eens een keer aardig op poorten zet had. Ja. Dat had ik lang een Achilleshiel West, hè? Die had ik niet heel voor. Nee. Nee, maar dat wie van Simmer dus ik een naaie situatie voor hun. Omdat ik daartoe zijn van oké, ik steen garant of ik neem die certificaat na. Derde basis van heb ik een Bouwen en een Sjeustrand. Ja, maar dat zullen orenclubs toch echt. De AZ die is echt vooral van jong talent. Hè. Dat doet AZ precies hetzelfde. Nou, Hybrids gaat daar dus voort. Dan zie je ze aan een vervanger. Zij zeggen echt dat Lamboy het hartstikke goed doet in Ljouwert. Ja, die helft je goed kepen jongens in en verkepen ze voor miljoenen. Ja, alles is te keep, Pieter. Ja, nee, oké, ik zit je net om te zeggen dat Laris net te keer is en dat Laris nooit een keer de volgende stap mee zien. Maar ik geloof er ook in dat Laris ook goed zielig is van het plan wat we hier met Cambuur rond het voeren binnen. En dat er een heel mooie uitdaging voor hem leidt te komen die. Ja, AZ is wel positieverbetering. Ja. Nou, maar laat ons zelf en Belly. Daar ben je gevoelig voor. Positieverbetering. En dan komt er ook nog een vraag van Geert. Ja. 2 vragen. Natuurlijk. Terug naar het begin, zo ik zei ze. Waar draait het om? Inkomsten verhegen, lasten verlegen. Kees Rosemond. Correct? Absoluut altijd. Oké. Is het zo dat de financiering van dit geheel, maar die enorme lastenberg, een reële kans is dat via herfinanciering, via sponsoren of wat voor oren investeren dan ook op korte termijn omleeg gaat? Wat neemt de kwarte termijn? Nou, tussen nu en 1 juli. Nou, dat is krap genoeg. Dat is krap genoeg. Ja, Tussen nu en 1 januari 2020. dat is realistisch. En dan worden die lasten dus omleeg gebracht. Nou ja, dat kan. Dat is Nee, realistisch. dat is de vraag net. Ken dat of gebeurt het? Wat denkst? Nee, dat zit er voor mij echt op rug tussen. Het kan dat en het gebeurt. Dat zit er voor mij precies tussenin. Oh. Ik heb er ook toehouding dat wel ken. Ja? Ik weet dat er werken wordt. En was de externe financiers al loeken die dit voor minder financieren willen, dat nou het geval is? Onder andere. Hè, maar dat we de hele plan willen er nou nog uitwerken. En dat probeer ik te zeggen. De taak en verantwoordelijkheid. Eigenlijk zoals ik dat punt bij stichting bespreken moeten. Die is in de basis verantwoordelijk voor dat stukje langere termijn. Okay. En vervolgens, vraag 2, dat gaat dan om de inkomstenkant verhegen. Ja. Hoe groot is nog de romte binnen dit hele concept van Cambuur naar stadion om die omzet omheen te krijgen? Als je van de drankomzet, zal ik maar zeggen. Nou, ik schat in dat samen 1 miljoen of 3 is als dat haast door de kaart. 1 miljoen of 3? Ja. Ja, als van de eerste divisie naar de Eredivisie is. Nee, huidige situatie. KKD. Ja. Alleen nog toch meer kaartjes op de Westtribune te verkeerpje en de Nou ja, prijzen wat ermee zeg alleen maar dat er nog een mogelijkheid leidt voor 270 extra stwollen op de hoofdtribune. Ja, Nou, op het moment als die stwollen voetzest varen en 1000 als fjouwer per stuk. Ja. Nou, dan best wel op 1,1 miljoen in te hollen. Dat zou samen kennen. Dat was VWO die in. VWO? Ach man, MAVO. Nee, Maar wel D-niveau. Wel D-niveau. Maar ik weet dat de yield voor is, want er moet eerst nog wat stwoltjes repareerd worden. Dus dat kost het een keer. dat is ik schande. Dat maar eerst nog weer repareerd worden. Inderdaad. Nee, maar dan was het in alle hoeken zijn. Meer mensen in het stadion betekent ik dat het voor sponsors aantrekkelijker wordt om te sponsoren. Ja, nou, misschien is het net precies draaien, maar 12 draaien maar altijd. Maar er is geen noodzaak dus om te promoveren. Er is dus geen noodzaak. Nee, die is er absoluut net. Nee. Maar het helpt wel. Ja, nee, maar het is sportief wel... maar pas op wat er gebeurt. Op het moment dus natuurlijk helpt het voor de korte termijn. En helpt het in volgend seizoen daar. Maar in mijn beleving is het dan zo dat het uiteindelijk een oerhalver wordt voor het spelersbudget. Dus op het moment dat je nou die promotie maakt, dan krijg je een spelersbudget waarmee dus onderom een bungeling is in de eredivisie.
Dus, Goed. dus En het we was hebben de korte natuurlijk termijn ook dat ja. Pieter, ik wil redelijk Maar de langere baat. termijn, nee. Pieter had natuurlijk wel redelijk baat bij het feit dat wij nationaal in de maatschappij en de sponsoren hier meest yield zitten. Dus even dat het net zo vol onhaan is, dat het rustig is. Daar is natuurlijk ook baat bij. Dus maar we willen even in die achterrol houden. Ja, maar dit is wel het reële verhaal. Ik Hopen denk wij dat dan dit- maar. Ja, dat wist toch net? Met twee versnel Maar die om zie mijn ik verhaal. Nou, nee. Is het maar? Nee, ik vind het net zozeer om die verhaal. Maar het is wel belangrijk om te weten dat stoot baat bij rust. Oh maar ja, de maar- receivers die stemmen op de website nou Ja. andere online publiceert, ja, die ben natuurlijk wel enigszins ons Dan zit ik net op een puntensysteem van de FRS rating system van 15. Dat zou ik direct maar eerlijk tij aan, Roelof, dat ik eerst een oren gedachte hier. Dat we werden op dezelfde 26 oktober. Toen heb ik zijn arts zijn, hè, die mensen, dat ik tot het stadion rond. Toen ik zei, oké, maar het van 1 november oplost worden. Dan brengt ze het eerst maar de boeten daar. Het hele verhaal, zou dat nou lekt, is naar de oude kranten daar. Donders het maar op stritten. Oh, ja. En laat het maar gebeuren. Ja. En ik dacht dat ik daar zelf baat bij hier. Ja. Maar ik denk dat het hier dat iedereen gewoon echt even weet hoe het op dat moment ervoor staat. Ja. En toen had Art me waskouwen en die had rustig bij me zitten. Die had zijn Pieter. Daar had de clubjes geen baat bij. Dit was Sjen dat we werken kennen aan een oplossing in deze dagen. Want op het moment dat dat nou hetgeen is wat de boete komt, dan krijg ik stress en onrust. Ik in de selectie, zaakwaarnemers en weet ik het al jaren. Dus laten we dat nou voorkomen. Ja, wel heel naïef, hè? Want je weet dat het uiteindelijk toch wel een boete komt. Ja, maar nou is het wat naar boete komt, is dat het oplost is. Ja, ja. En dat kijk is vanuit die oplossing wij, kijk we niet voor aan. Nou is het wel gewoon rust. Oké. En uit die Jongens. rust wij verder bouwen. We moeten, want we zitten al haast op een uur en we hebben een heel soort vragen beantwoorden. Na je week hebben we trouwens een nieuwe rubriek. Zo. Gerard van der Belt, die zal elke week een vraag stellen. Ja, en dat is dan net zozeer voor de joggers, want die zijn vaak hele lastige vragen. Ik hoop Maar- dat het niveau wat naar onder gaat, want ik voel ze wel heel dreig. Ja, maar we Laat ze kunnen de niet jingle denken, kunnen we wel even jaren litten. Hoe het dan klinkt als Gerard van Ja, der ik Belt een vind het vraag echt stelt. Nou, lid maar jaren, Gerard van der Belt, de De jingle. vraag van Gerald. Hij is veel te moeilijk. Maar wellicht de vraag van Gerald van den Belt. Nou goed, dat is dus na je weekend. Dan komt de vraag van Gerard van der Belt. Ik herkende de deuntje of zo uit een programma van Omroep Nijsmakkers. Heeft er wel eens van Ja, ik heb er nooit van jet. Ik word je heel volle jingles Oh, van ja. Nijsmakers. Zo moet ik allemaal trouwens. Hij het verhaal hij het verhaal wil je dat Gerard van der Belt Meijer al als ik finaal doorheen lutsen het. Nee. Is je me al die verbaasde zin? Ja. Ik heb de Nijmeegse Vierdaagse fjouw keer 50 kilometer aan dit hier. Zo. En de laatste dag een keer saffelen bleren. Dat weer de voet meer hingerteken van bleren. En de laatste dag is het Gerard toen mij met Meijer aan. Maar als een fjouwer roeren, wie er op een wedren. Hij had de hele dag mij met Meijer aan. Hij had het hele stuk, hij had hem in tas droegen. Die had ook 24 bepakt. Wie een militairen bij die lichtere tas dan wat ik mij hier. En die pakte die tas beet. En die, ja, kijk, met een barbecue setje hier ik mij. En Gerard die pakt die tas. Ik eet ondertussen nog even een frikandeltje tussendoor. Gerard die pakt die tas, die 24 kilometer van mijn hoek. Ik moest even pissen. En die klapte op de regen in. Maar die had de rest van het stuk had er mijn tas droegen. En mij zwaarder dat ik überhaupt de finish helle had. Machtig. En nou ja, van de Fjouwendaagse, nou, de vraag van Gerard. Het is toch mooi, jongens. schitterend. Wat oerbloot, jongens, binnen de overdenkingen. En dan ben we er helemaal terug in. Zeker. De eerste overdenking, die is van Andor. Wat had Cambuur nodig? Kooi beveiliging of kooi de bankier? Pinautomaat. Door de bankier maar, want dan kun je ook de beveiliging oplossen. Goed zo, Roelof. Lionel Messi of Joris van Overheem? Ja, natuurlijk Joris. Ja, Joris, natuurlijk. Joris alleen. Geert, een rerentrui. Of deze hele mooie kriestrui. Nee, mijn eigen Italiaanse trui. Oh, ja, het CNA, ja, denk ik. Ja. Oké, en de meerdere laatste. kleuren trouwens. Zo, Zo. twa. En dan de laatste is voor Pieter. Pieter, dan mag je kiezen. Oh. Een hege notering in de quote 400. Of liever Cambuur in de Eredivisie. Cambuur in de Eredivisie. Ja, goed zo. Die dank. Hartstikke mooi dat ze er weer is. Die dank ervoor, Pieter Kooi. Jim jongens, na je weekend dan is er weer zelfs weer een nagelnaaie grootvolle oorlevering van de Sportcast. Ik zou zeggen graag ontdaan.